Dit is Gleditia tricanta sunburst, een geelbladige Gleditia. Waarin onderscheidt hij zich nou van een gewone Gleditia tricanta? Nou, dat zijn verschillende zaken. Zijn takken groeien heel breed uit en hij is heel grillig. Hij wordt ook minder hoog dan de soort zelf. Dat komt omdat hij geel blad heeft en daardoor minder hard groeit. En hij groeit heel erg grillig. Hij heeft een hele grillige kroon, dus hij heeft ook een beetje een apart uiterlijk. En hij heeft ook veel meer groeven op zijn stam. Daar valt ook erg op. Verder is het een boom die goed tegen droogte kan, goed tegen strooizout kan. Hij is iets windgevoelig, dus daar moet je wel op letten. Verder een hele sterke, gezonde boom. Hij heeft ook geen doorns en krijgt ook zelden vruchten. Vooral bij de uitloop is het blad heel geel. Dat kleurt straks in de zomer weer wat geler. En de nieuwe uitloop in de zomer, de Sint-Jansloten, zijn ook weer echt extreem geel. Dan in de herfst, wanneer het dat gaat verkleuren, wordt het ook weer heel donker geel. Dus ook weer een extra sierwaarde aan deze hele fraaie boom. Hij wordt ongeveer 10 meter hoog uiteindelijk. Zeker als solitair, maar ook om een apart laantje mee te maken, zou ook heel goed kunnen. Gleditia tricanta sunburst.